Hier staan ze voor u. Ik denk een best wel bekende zaadharmonie, sowieso op de lijn Heuvel, maar tegenwoordig ook al Limburgs breed. Ze doen altijd, overal ook met vorige week hebben ze nog metgedaan aan het Limburgs zaadharmoniekes concours. En wat hebben ze doorgehaald? Een fantastische vierde plek tussen allemaal van die conservatoriummensen, heb ik gehoord. Dus hier die gasten die spelen nog met een blijtje. En daar spelen ze allemaal zo'n blijtje. Dus dat wil ik zeggen, die kennen het allemaal zo goed. Dus daarom denk ik elke vierde plek fantastisch, jongens. En ik denk dat alleen jullie ook apen trots op zijn dat jij dat altijd zo goed wilt gaan doen. Nou, hier op de Lijnjuvel sowieso. Veel zijn sowieso altijd blij dat we even toch weer onze evenementjes hebben. Zijn we toch altijd toch weer trots dat je het wilt gaan. En dat muzikaal wilt omlijsten. Vind ik geweldig. Ik zie dat ook nog een delegatie van onze harmonie op de Lijnjuvel ook met kan spelen. Ik denk dat het ook fantastisch is. Die combinatie, dat moeten we vaker hebben. Waar ook het thema omgeeft natuurlijk. Lijnjuvel samen boeten, dat kent natuurlijk ook een zaadharmonie en een harmonie. En ik denk dat dat hier goed gaat lukken. Ik denk dat de komende half uur gewoon die volle gas geven. Doe lekker met, zing lekker met, klap lekker met. Hier kunnen we nu zaadharmonie, geen idee, met onze harmonie Lijnjuvel.
hier zo een hoofdvoer vol gekregen. Ik vind het heel knap. De dames en heren. Ja, pas op, is toch wel tamelijk fanatiek. Als ze daar word ik wel bang voor. Dat komt als je weer de kost ook gaat. Ja, dat klopt. Maar dat heb je nog gelijk. En volgens mij heb je dat al in, toch nog niet? Gelukkig, daar vind ik er wel blij met. Kijk, ik moet zeggen, dames en heren, ze hadden harmonie en natuurlijk ook de harmonie zelf. Heb ik er nog een toegabe? Loes zegt nog één ding, dan hebben we niks meer te zeggen. Wist je wat? We hebben speciaal voor deze eerste editie van de Leensheuvelse boetezitting, die fenomenaal onvergeetbaar moet worden, heb ik met samenwerking van 3 man in de vereniging hebben we een geweldig arrangement gemaakt. Hoe we voor de Leensheuvel opnieuw op de kaart willen zetten. Het arrangement is voor ons waarschijnlijk het meest complexe nummer dat we hebben gemaakt. En je moet weten, de meeste muzikanten die spelen niet op noten, maar op cijfertjes. Het heeft even geduurd, maar we gaan hem doen. Speciaal voor de Leenscheuvelse boetezitting, ons nummertje. Applaus. Dat kan makkelijk het zoeken hebben niet. Dat kan minimaal 4 keer haald werden. Jongens, hartelijk dank. Loop niet meteen weg, loop me eerst nog even zelf bal. Dat zal niet blijven zitten, datzelfde weer natuurlijk. Ik wil je natuurlijk niet zomaar weg laten gaan. Ik wil even onze beide hoogheden naar boven hebben. Onze Daan en onze jeugdprins Kai. Doe nog op terug naar de kleinste. Kai, mensen in de buurt. Dat gaan we. Van de uiterste uithoek van de regio naar de Kai. Ja, logisch. Ja, ik doe me de moeite, hè? Nee, dat is het feestje. Kijk, vind ik ook een ventje. Ik wil ik beiden natuurlijk ook hier een ventje aan te bieden, sowieso. Aan de zatharmonie, geen idee. En de ene keer ook aan de harmonie Leenheuvel, die ook hier een goede bijdrage hebben geleverd aan dat fantastische muzikale optreden hier van de beide verenigingen. Zou ik maar goed woord gezegd, herkens brengen. Door de een herkens naar beneden. Dan moest ik... Dan ga je hem geven aan Sonny. Dan loopt er ook even mee. Ik geef toe even aan een van die dames of heren van de harmonie. Sonny, hou vast hè. Kan je doen een plek? Alsjeblieft. Geweldig heer, heb je een goed gedaan. Nogmaals. Dames en heren van Zuid-Harmonie GND en onze harmonie Leenheuvel, hartelijk dank voor de fantastische intermezzo en een fantastische optreden. Ik wil gerne de buitenmars Amas, onze GND zullen binnenkort wel weer eens linksrechtje vaker weer tegenkomen. Jongens, dankjewel in ieder geval. Groetjes daar, hoi hoi.